GoTo Energy Suriname NV heeft vanaf vandaag haar landelijke tanken altijd veilig campagne weer leven ingeblazen. De oliemaatschappij heeft dit gedaan omdat het erop lijkt alsof een deel van de samenleving de veiligheidsmaatregelen niet in acht neemt bij het tanken. Tijdens de lancering van de campagne is er extra nadruk gelegd op het feit dat autobestuurders hun auto niet uitdoen en hun mobiel gebruiken tijdens het tanken. Daniel Busropan, Senior Health Safety Security and Environment, geeft aan waarom eigenlijk weer zo'n Go-To Safety campagne is gelanceerd. Dat weten we, dat zien we om ons heen. Er is sprake van gevaarlijke incidenten of situaties op service stations. En dat neemt steeds meer toe. En ook de vormen worden steeds ernstiger. En er is natuurlijk een toenemende drukte op alle Go-to service stations te merken. Aan de ene kant is dat een goed ding. Go-to is nice, het is gezellig, chillen. Maar er zijn bepaalde voorwaarden aan verbonden. Dus ook de klanten die geconfronteerd raken met bepaalde regels die gelden, verzetten zich soms daartegen. Ja, soms is het gewoon moeilijk doen, omdat ze dat niet willen. Maar ik denk vaak ook gebrek aan bewustzijn en die verandering die op gang moet komen. En daar zijn wij voor, om deze verandering samen met ieder voor elkaar te krijgen. Mark Revos, Asset Manager Marketing Go-To Energy Suriname NV, zegt dat deze regels overal ter wereld voorkomen. En dat is al sinds het bestaan van pompstations in Suriname ook zo geweest. Hij merkte op dat veel autobestuurders de regels te vaak achterwege laten. Vandaar dat Go-To het belangrijk vond het veiligheidsaspect wederom ter sprake te brengen. Revos onderstreepte dat mochten mensen zich niet hieraan willen houden, Go-To het recht heeft zo iemand niet te helpen. Nou, daar is er altijd voor getraind. Men vermijdt gewoon conflicten. Dus ik denk dat we dat gewoon, dat gaan we zeker beter doen. Die trainingen zijn al geweest. Alles van het campagne wat we nu uitrollen is ook al doorgegeven aan de mensen. En ze zijn daarvoor getraind. Ja, die escalating, ik moet eerlijk zeggen, dat is wel altijd is moeilijk. Toch? Want conflict met iemand die staat te schelden op een service station. Wij hebben daarvoor ook goed gesproken met de retailers en de supervisors. Om ook in te grijpen en ook om te zorgen dat situaties niet uit de hand lopen. Maar daar gaat het niet om. Het gaat echter om dat wij als bevolking moeten begrijpen. Dat als ik bij een service station kom, ik even mijn auto moet uitdoen. En dan is er helemaal geen probleem. Deze campagne is een samenwerking van Go-To, NIMOS, het ministerie van Economische Zaken en het Korps Brandweer Suriname. De Tanken, altijd veilig campagne zal landelijk blijven lopen totdat bewustwording tot uiting komt bij de samenleving.